أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In relatie tot het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd zijn handelwijze tijdens de slag van Khaybar besproken. Na de slag van Khaybar brouwden de Joden plannen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te doden. En er werd een poging gedaan om hem vergiftigd geitenvlees te serveren. De details hiervan zijn als volgt. Toen Khaybar werd veroverd, werd er een verbond gesloten met de mensen van Khaybar. Hierdoor genoten ze opnieuw van de genade en vriendelijkheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na een grote nederlaag. Hij vergaf hen niet alleen, maar stond hen ook toe om in Khaybar te blijven. De mensen waren tevreden met dit. Op een dag diende Zainab bin Harith, de vrouw van de leider van het Joodse leger van Khaybar, Salam bin Mishkam, geroosterd geitenvlees aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: ik heb een cadeau voor u meegebracht. In sommige andere plaatsen wordt vermeld dat zij niet de enige was die bij dit plan betrokken was, maar dat ook andere Joodse individuen hierbij betrokken waren. Op instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd dit geschenk genomen en voor hem geplaatst. Enkele metgezellen waren ook aanwezig, waaronder Hazrat Bishr bin Bara. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen de metgezellen: kom dichterbij. Daarna nam hij een stuk vlees van de schouder en at er een klein hapje van. De anderen namen ook een beetje. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: houd jezelf tegen om het te eten. Het vlees van de schouder vertelt me dat het vergiftigd is. Hazrat Bishr bin Bara, die op dat moment aanwezig was, zegt: bij diegene die u geëerd en verheven heeft, ik voelde iets in de hap die ik nam. Echter, de enige reden waarom ik het niet heb uitgespuugd, was zodat ik de eetlust van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet zou bederven. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hapje uitspuugde, maakte ik me meer zorgen om hem dan om mezelf. Maar ik was blij dat hij het had uitgespuugd. Hazrat Bishr was nog niet van zijn plaats opgestaan toen zijn huidskleur begon te veranderen en hij werd zo ziek dat hij zichzelf niet eens kon omdraaien. Zozeer dat hij na ongeveer een jaar overleed. Sommigen hebben gezegd dat hij niet eens in staat was om op te staan en overleed. Dit zijn de twee overleveringen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep de vrouw en zei: heb je vergif in het geitenvlees gedaan? Zij antwoordde: wie heeft je hierover geïnformeerd? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het vlees van de schouder dat ik in mijn hand houd, heeft mij geïnformeerd. Ze antwoordde: ja, ik heb er vergif in gemengd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie heeft je opgedragen dit te doen? Ze antwoordde:
Je weet goed wat je mijn mensen hebt aangedaan. Ik dacht dat als je een koning bent, we van jou bevrijd zullen worden. Maar als je een profeet bent, zou je hierover geïnformeerd zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergaf en pardoniseerde de vrouw. En hij zocht geen wraak op haar. In een andere overlevering staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen haar zei: wie heeft jou aangespoord om dit te doen? Zij antwoordde: jij hebt mijn vader, oom, man en broer gedood. Volgens een andere overlevering, toen Hazrat Bishr bin Bara overleed, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de instructie om de vrouw te doden en zij werd vervolgens gedood. Dit is een andere overlevering. Het wordt in Sahih Muslim verteld dat deze vrouw niet werd gedood. Hazrat Anas vertelt dat een Joodse vrouw vergiftigd geitenvlees naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht en hij at een deel ervan. Toen werd de vrouw voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht en hij vroeg haar ernaar. De vrouw zei: mijn bedoeling was om jou te doden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: het was niet mogelijk voor Allah jou de kracht te geven om dit te doen. Of hij zei: het was niet mogelijk voor Allah de Almachtige om jou de macht over mij te geven. De verteller stelt dat de mensen vroegen: zullen we de vrouw niet doden die deze poging heeft ondernomen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: nee. De verteller stelt verder: ik kon nog steeds de invloed ervan waarnemen op de keel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Allama Nawawi heeft in zijn commentaar op Sahih Muslim geschreven dat volgens een overlevering van Hazrat Jabir radiyallahu anhu de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar heeft laten executeren. Daarnaast, volgens een andere overlevering van Hazrat Ibn Abbas, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vrouw overgedragen aan de erfgenamen van Hazrat Bishr, die haar vervolgens executeerden. De geleerden van de hadith zijn het er ook over eens dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar liet executeren. Qadi Iyad verenigt de tegenstrijdige overleveringen door te stellen dat aanvankelijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar niet liet doden. Echter, toen Hazrat Bishr overleed, overhandigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar aan zijn erfgenamen, die haar als vergelding executeerden. Desondanks is de sterkste waarschijnlijkheid dat de vrouw werd vergeven, zoals duidelijk blijkt uit de hadith in Sahih Muslim. En dit was ook de mening van Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu zegt: een Joodse vrouw vroeg de metgezellen welk deel van het vlees van het dier de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het meest prefereerde. De metgezellen informeerden haar dat hij van het schoudervlees hield. Ze slachtte toen een geit, roosterde het boven hete stenen en mengde vergif door het vlees, vooral in de schouder, omdat haar was verteld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat deel het meest waardeerde. Na zonsondergang, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het avondgebed had gebeden en terugkeerde naar zijn kamp, zag hij een vrouw zitten bij zijn tent. Hij vroeg haar: dame, wat is uw doel hier? Zij antwoordde: o Abul Qasim, ik heb u een geschenk gebracht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf aan een van zijn metgezellen de instructie om te accepteren wat zij had meegebracht. Later, toen hij ging zitten om te eten, werd het gebraden vlees ook voor hem neergezet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam een hap en een metgezel, Bashir bin al-Bara bin al-Marur, nam ook een hap. Het lijkt erop dat hier een fout zit in de naam van de metgezel. De juiste naam zou Bishr moeten zijn in plaats van Bashir. Ondertussen waren andere metgezellen ook op het punt om het vlees te eten, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: eet niet, want deze schouder heeft me geïnformeerd dat het vlees vergiftigd is. Dit betekent niet dat hij hierover een goddelijke openbaring heeft ontvangen. Het is eerder een Arabisch gezegde. Dat wil zeggen dat bij het proeven hij zich realiseerde dat het vlees vergiftigd was. Evenzo vermeldt de heilige Koran, wanneer het een voorval vertelt uit de tijd van profeet Mozes a.s., dat er over een muur staat dat het wilde instorten, wat betekent dat er tekenen waren van een naderende instorting. Dus in deze context betekent het niet dat de schouder sprak, maar eerder dat hij zich bewust werd van het gif bij het proeven van het vlees. De volgende verklaring verduidelijkt deze betekenis verder. Bishr radiyallahu anhu zei:
Ik zweer bij de God die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geëerd. Ik voelde ook iets ongewoons in de hap. Ik wilde het uitspugen, maar ik dacht dat als ik dit deed, zou het misschien niet goed vallen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en het zou zijn maaltijd kunnen bederven. Dus toen hij zijn hap inslikte, volgde ik zijn voorbeeld en slikte ook de mijne door, ondanks dat mijn hart fluisterde, dat omdat ik vermoedde dat er vergif in zat. Ik wenste dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het niet zou inslikken. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu vermeldt het doorslikken, maar in andere overleveringen wordt vermeld dat de beet genomen werd en niet doorgeslikt. Hoe dan ook, Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu gaat verder. Een tijdje later verslechterde Hazrat Bishr radiyallahu anhu's toestand. Sommige overleveringen stellen dat hij daar in Khyber is overleden, terwijl anderen beweren dat hij enige tijd ziek is gebleven voordat hij overleed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liet toen een deel van het vlees aan een hond voeren, die stierf na het consumeren ervan. Toen riep hij de vrouw en vroeg: heb je vergif in deze geit gemengd? Ze vroeg: wie heeft je hiervan op de hoogte gebracht? Op dat moment hield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de schouder van de geit in zijn hand. Hij antwoordde: deze schouder heeft me geïnformeerd. De vrouw realiseerde zich toen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar geheim had onthuld en bevestigde dat ze inderdaad het vlees had vergiftigd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg haar toen: wat heeft je ertoe beweegd om zo'n gruwelijke daad te plegen? Ze antwoordde: jouw mensen vochten tegen mijn mensen en mijn verwanten werden in dat gevecht gedood. Dus ik dacht bij mezelf, ik zal hen vergiftigen. Als hij, namelijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, een bedrieger is, dan zijn we van hem af. Maar als hij echt een profeet is, dan zal God de Almachtige hem redden. Bij het horen hiervan vergaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar en voerde de doodstraf niet uit. Ook al zou dat een passende straf zijn geweest. Dit was de mening van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu. Er wordt ook gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is overleden door deze vergiftiging. Klopt dit? In Sahih al-Bukhari vertelt Hazrat Aisha radiyallahu anha dat in zijn laatste ziekte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou zeggen: O Aisha, ik heb altijd de pijn gevoeld van het voedsel dat ik in Khyber at en nu voel ik alsof mijn aderen worden doorgesneden door die vergiftiging. Op basis van deze hadith hebben enkele moslim-commentatoren en hadith-geleerden afgeleid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiteindelijk is overleden door het vergiftigde vlees dat hij in Khyber had gegeten. Zij beschouwen dit als een vorm van martelaarschap en verwijzen naar hem als de grootste martelaar. Echter, er was geen noodzaak voor een dergelijke stelling met betrekking tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Een profeet heeft van nature de status van een shahid, een martelaar, en siddiq, een waarheidsgetrouwe. Eigenlijk, bij nader onderzoek bieden dergelijke beweringen alleen maar een kans voor tegenstanders om te spotten. De Joden hadden het vlees vergiftigd speciaal om te testen of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een ware profeet was. Als dat zo was, zou hij gered worden. Aangezien de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleefde, concludeerden zij dat hij inderdaad een ware profeet was. En in hun ogen was dit een wonder. Toch zijn er vandaag de dag simpele zielen die snel beweren dat hij door dat vergif is overleden. De werkelijkheid is dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeker niet is overleden door dat vergif. Zijn uitspraak was slechts een uitdrukking van pijn. Het is algemeen bekend dat soms een oude verwonding, letsel of ziekte onder bepaalde omstandigheden of in bepaalde seizoenen weer kan opvlammen. Als we de details verder analyseren, wordt het vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het vergiftigde vlees in zijn mond deed, maar het niet inslikte. Echter, doordat het in zijn mond kwam, ontstond er een wond in zijn keel of gehemelte, die af en toe ongemak veroorzaakte tijdens het eten. Dit was het ongemak waar hij naar verwees tijdens zijn laatste ziekte. Er zijn overleveringen over het huwelijk met Hazrat Safiya tijdens de slag van Khyber. De details vermelden dat er veel gevangenen werden genomen toen Fort Nizar werd veroverd. Onder deze gevangenen bevonden zich Hazrat Safiya, haar nicht en andere vrouwen. Sommige teksten noemen Fort Qamoos in plaats van Nizar. Volgens de overlevering van Hazrat Safiya had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gevangenen genomen in Fort Nizar voordat ze de forten van Katiba bereikten. Volgens Kinana
was Fort Nizar beter versterkt, wat de reden was dat ze daar vrouwen en kinderen naartoe hadden verplaatst. Hazrat Safiya kwam in het deel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de details van haar huwelijk met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam worden als volgt verteld. Toen de gevangenen bij elkaar werden gebracht in Khyber, kwam Hazrat Dihya en zei: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, mag ik een vrouw uit de gevangenen hebben? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: je mag er een hebben. Hij nam Safiya, dochter van Huyay bin Akhtab. Hierop kwam een man naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O profeet van Allah, sallallahu alaihi wasallam, u heeft de dochter van Huyay aan Dihya gegeven, die de prinses is van Bani Qurayza en Banu Nadir. Zij is alleen geschikt voor u en niemand anders. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: breng ze beiden naar mij. Toen ze werden gebracht en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar zag, zei hij tegen Dihya: neem in plaats van haar een andere vrouw uit de gevangenen. Hazrat Anas vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Safiya bevrijdde. Volgens een overlevering in Musnad Ahmad bin Hanbal zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Safiya: ik bevrijd je. Als je wilt, trouw met mij. Of als je liever hebt, keer dan terug naar je stam. De keuze is aan jou. Ze koos voor vrijheid en huwelijk met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Volgens een andere overlevering nodigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar uit de islam te omarmen, wat ze deed. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dihya vertelde een andere vrouw te nemen, wordt er gesteld in een overlevering dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem de nicht van Safiya gaf, of de zus van Kinana bin Rabi. Volgens sommige overleveringen gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dihya 7 slaven of dienstvrouwen en stuurde Hazrat Safiya om bij Hazrat Salama te verblijven. Na het afronden van alle zaken in Khyber vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en was van plan om op 6 mijl afstand te kamperen om zijn huwelijk met Hazrat Safiya te voltooien. Echter, op verzoek van Hazrat Safiya vervolgde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de reis en kampte bij Sahba, ongeveer 12 mijl van Khyber. Hazrat Salam bereidde de bruid voor. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Safiya vroeg waarom zij hem had verhinderd te kamperen op de eerste locatie, onthult haar reactie hoe diep het nobele karakter en de morele kwaliteiten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar hart hadden gereinigd. De dochter van een Joodse stamhoofd en de vrouw van een andere Joodse leider. Haar vader was door moslims gedood na de slag van de gracht en haar man, met wie ze pas 2 maanden getrouwd was, was enkele dagen eerder vermoord. En ook haar oom en andere naaste familieleden waren omgekomen. Zij beschrijft haar transformatie. Ik had intense haat voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in mijn hart, maar toen ik hem voor het eerst ontmoette, behandelde hij mij met zoveel liefde en medeleven, herhaaldelijk verontschuldigend naar mij toe, zeggend: O Safiya, je vader heeft alle Arabieren tegen ons opgezet, enzovoort. En uiteindelijk waren we gedwongen om naar Khyber te komen tegen zijn samenzweringen. Hazrat Safiya radiyallahu anha zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit met zoveel frequente en genegenheid herhaalde, dat haar hart volledig gereinigd was ten aanzien van hem. En toen ze die eerste ontmoeting verliet, was er niemand die ze meer beminde dan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Tijdens de terugreis van Khyber was de vriendelijke en voortreffelijke behandeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam jegens haar zodanig dat toen ze op het punt stonden te vertrekken, hij zijn mantel opvouwde, zodat zij erop kon zitten op het vervoersdier, zijn knie op de grond plaatste en Hazrat Safiya haar voet erop plaatste en op de kameel klom. Tijdens de reis, wanneer Hazrat Safiya in slaap viel en haar hoofd tegen de wagen begon te schommelen, zou hij haar hoofd ondersteunen met zijn gezegende hand, zeggende: wees voorzichtig dat je jezelf niet verwondt. Aangezien Hazrat Safiya nu zich had aangesloten bij de pure en gezegende echtgenotes van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, op de terugkeer van Khyber liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar achter hem op de kameel zitten en bedekte haar met een doek voor privacy, waardoor duidelijk werd dat ze niet zijn slavin was, maar zijn vrouw. Met betrekking tot haar antwoord op de vraag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over het niet kamperen op 6 mijl van Khyber, legde ze uit dat het de invloed van de nobele karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was,
die hem voor haar dierbaarder maakte dan wie ook ter wereld. Dus vertelde Hazrat Safiya, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: u wilde heel dicht bij Khaybar kamp opslaan, maar ik vreesde dat mijn mensen u zouden kunnen schaden. Dus ik wilde dat u verder weg van Khaybar zou verplaatsen, voordat u stopte. De metgezellen waren zich ook bewust van de Joodse samenzweringen en gevaarlijke bedoelingen en de poging om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vergiftigen door middel van een maaltijd bereid door een Joodse vrouw genaamd Zainab was slechts enkele dagen eerder gebeurd. Dus de toegewijde metgezellen wilden niet eens maar een moment nalatig zijn. Hier wordt een voorval verteld over Abu Ayyub die 's nachts de wacht hield en hij toonde een simpel en liefdevol gebaar tijdens dit huwelijk. De volgende ochtend, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit zijn tent kwam, zag hij Hazrat Abu Ayyub Ansari radiyallahu anhu waakzaam buiten zijn tent staan met een zwaard in de hand. Toen hem hiernaar werd gevraagd, antwoordde hij: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik maakte me zorgen over deze net bekeerde Joodse vrouw, verwijzend naar Hazrat Safiya, wiens vader, echtgenoot en mensen zijn gedood en die pas recentelijk de islam heeft omarmd, dat ze u zou kunnen schaden. Daarom stond ik de hele nacht op wacht met mijn zwaard. Als reactie op de simpele liefde van Hazrat Abu Ayyub bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor hem, zeggende: O Allah, bescherm Abu Ayyub, omdat hij de nacht doorbracht met het beschermen van mij. Zijn naam was Khalid bin Zaid, dezelfde metgezel die de eer had van het huisvesten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor een aantal maanden na de migratie naar Medina. Hij stierf tijdens een campagne in 50 Hijri en zijn graf bevindt zich in Istanbul. De volgende dag regelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een walima. Dit feest was ook zeer plechtig en eenvoudig, bestaande uit dadels, kaas en een gerecht genaamd hijs, gemaakt uit geklaarde boter, dat voor iedereen was bereid. Na een verblijf van 3 dagen vertrokken ze. De vrijheid van Hazrat Safiya zelf werd als haar bruidschat verklaard. De droom van Hazrat Safiya radiyallahu anha wordt ook genoemd en de waarheid ervan is duidelijk in dit huwelijk. Volgens overleveringen merkte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens een blauwe plek op bij het oog van Hazrat Safiya radiyallahu anha en vroeg hoe ze het had gekregen. Ze legde uit: een paar dagen voor jullie aankomst in Khaybar, of volgens sommige overleveringen tijdens het beleg van Khaybar, had ik een droom gezien, waarin de maan uit de richting van Yathrib kwam en in mijn schoot viel. Toen ik deze droom aan mijn man Kinana vertelde, sloeg hij me hard in het gezicht en zei: droom je ervan om met de koning van Yathrib, dat wil zeggen Mohammed sallallahu alaihi wasallam, te trouwen? Volgens sommige overleveringen was deze droom heel oud en het was haar vader, Huyay, die haar had geslagen. Echter, de meeste historische verslagen geven aan dat haar echtgenoot haar had geslagen, wat logischer lijkt. De oorspronkelijke naam van Hazrat Safiya was Zainab, maar voordat de oorlogsbuit werd verdeeld, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar mee en bevrijdde haar. Volgens de gewoonte van die tijd werd alles wat voor de leider uit de buit werd geselecteerd Safiya of As-Safa genoemd, en zo werd ze bekend als Safiya. Hazrat Safiya overleed in 50 Hijri tijdens het bestuur van Hazrat Amir Muawiyah en werd begraven in Jannatul Baqi. Orientalisten hebben ook kritiek geuit op dit huwelijk. En zoals het hun gewoonte is, maakten ze bezwaren die alleen hun onwetendheid en vooroordelen blootleggen. Bijvoorbeeld in de 9e editie van de Encyclopedia Britannica onder Mohammedanisme staat het. De vertaling hiervan is: de laatste daad van deze succesvolle campagne was de huwelijksverbintenis van Mohammed sallallahu alaihi wasallam met de dochter van de koning. Safiya toonde geen afkeer tegen zo'n verbintenis. Dit schrijft deze Orientalist. Ze toonde geen afkeer tegen zo'n verbintenis aan de man die verantwoordelijk was voor de dood van haar vader, Huyay, en haar echtgenoot, Kinana. In plaats daarvan omarmde ze haar nieuwe leven met open armen. In tegenstelling tot dit was er een meer lovenswaardige reactie van een andere Joodse vrouw, Zainab, die probeerde de veroveraar van haar volk te vergiftigen en daardoor te horen kreeg dat ze voor haar misdaden geëxecuteerd zou worden.
Hoewel de poging mislukte, wordt er gezegd dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de gevolgen ervan bleef ervaren tijdens zijn laatste ziekte. In essentie heeft hij geschreven terwijl hij Hazrat Safiya bekritiseerde. Haar man en vader werden vermoord, dus ze had enige eer en wraak kunnen tonen. Maar in plaats daarvan, met haar eigen belangen in gedachten, trad ze in het huwelijk met Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Aan de andere kant prijst hij de andere Joodse vrouw die vergif gaf, omdat zij haar gevoel voor eer toonde door te proberen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden. De vijandigheid en het vooroordeel van deze schrijvers tegenover de islam en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kennen geen grenzen. Ze beseffen niet tot welke conclusie een redelijk persoon kan komen als gevolg van hun geschriften. De gif van hun vooringenomenheid in hun geschriften komt vanzelf aan het licht. Zij handelen niet met rechtvaardigheid. De Joden van Khaybar vochten fel tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en werden overtuigend verslagen. Welke behandeling zouden ze daarna hebben verwacht? Of het nu in die tijden was of in de zogenaamde beschaafde wereld van vandaag, de regels van de oorlog bepalen dat het gerechtvaardigd was om hen te executeren. Zelfs volgens de normen van hun eigen Bijbel en de gebruiken van die tijd zou een dergelijke actie als wettig zijn beschouwd. Toch negeren deze critici opzettelijk de ongeëvenaarde vergiffenis en mildheid die getoond werd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na het vangen van deze onderdrukkers. Laat staan hem prijzen. Hij vergaf hen terwijl hij hun verzoek om vrede accepteerde, door hen verbanning op te leggen in plaats van hen te executeren. Bovendien, toen de Joden toestemming vroegen aanwezig te blijven in Khaybar en door te gaan met boeren, in ruil voor het geven van de helft van hun oogst aan de moslims, stemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toe en stichtte hij een vreedzame overeenkomst met hen. Echter, voordat de inkt op dit verdrag zelfs maar was opgedroogd, hebben ze samengezworen om hem te vermoorden door een vrouw zijn eten te laten vergiftigen. En deze vrouw heeft later haar misdaad bekend, zoals al eerder vermeld. De zogenaamde beschaafde en opgeleide mensen van vandaag verheerlijken deze bedriegelijke vrouw als de nationale heldin, terwijl ze een andere vrouw bekritiseren, omdat ze de waarheid accepteerde na het getuigen van de hoge moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en ondanks dat ze vrij was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelde haar dat ze vrij was. Zij maakte de keuze om bij hem te blijven. Met andere woorden, in dit geval vergeten ze persoonlijke vrijheden en alle beginselen van gerechtigheid. Evenzo zijn er verschillende andere critici die beschuldigingen hebben geuit op een zeer verwerpelijke manier. Bijvoorbeeld, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde over de schoonheid van Hazrat Safiya, die geprezen werd, nam hij haar terug van Hazrat Dihya en trouwde zelf met haar, enzovoort. Dergelijke mensen brengen zulke beschuldigingen vanwege hun eigen verdorven mentaliteit en omdat ze het ware leven en karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet begrijpen. De harten van zulke mensen zijn gevuld met vooroordelen. Als ze hierop zouden reflecteren met echte gerechtigheid en een puur hart, zouden ze zo'n gedachte nooit overwegen. Als men het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bestudeert voor zijn profeetschap, de heilige Koran wijst ons ook op een prachtige wijze hierop als volgt. Ik heb inderdaad een heel leven onder jullie geleefd voor dit. Zouden jullie dan niet begrijpen? Hoe leefde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn leven tijdens zijn jongere jaren tussen een volk, waar bijeenkomsten van jonge mannen die alcohol dronken niet alleen gewoon waren, maar met grote trots werden genoemd? Hij bracht zijn hele leven als jonge man door in een huwelijk met een nobele en eerbiedwaardige weduwe. En tot ongeveer de leeftijd van 50 bleef hij alleen met haar getrouwd. De stamhoofden van de Quraysh boden hem de mooiste vrouwen aan, zoals wordt bewezen uit historische verslagen. Echter, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees hun aanbod af. De jongere jaren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn verleden zijn een duidelijk bewijs van het feit dat hij zelfs op geen enkele manier verlangde naar luxe en genot van huwelijken. God verhoede het.
De latere huwelijken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden een diepgaande wijsheid erachter om vrede, harmonie en wederzijds vertrouwen te vestigen tussen tegenstrijdige stammen en naties. Bijvoorbeeld zijn huwelijk met Jaweria radiyallahu anha, de dochter van Harith, het hoofd van de Banu Mustaliq, en met Habiba radiyallahu anha, de dochter van Abu Sufyan van de Quraysh. Evenzo na de verovering van Khaybar, in plaats van toe te staan dat de vrouw of dochter van de stamhoofden door een gewoon persoon als slaaf wordt genomen en aan vernedering wordt onderworpen, bevrijdde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die niet alleen de koning was van de spirituele wereld, maar ook het hoofd van de staat Medina. Hij bevrijdde Hazrat Safiya, waardoor hij haar eerde. Vervolgens verhief hij haar status verder door haar de keuze te bieden om terug te keren naar haar familie, als ze dat wilde. Hij vertelde haar dat ze terug kon naar haar familie. Door met haar te trouwen, verleende hij haar de prestigieuze positie van moeder der gelovigen, waardoor ook het respect en de status van haar hele stam en familie werd verhoogd. Dit hielp op zijn beurt bij het vestigen van een sfeer van vrede en veiligheid in de samenleving. William Montgomery Watt, een Schotse orientalist, heeft harde opmerkingen gemaakt over de islam en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in zijn geschriften. Een van zijn boeken heeft de titel Mohammed sallallahu alaihi wasallam in Medina. Ondanks zijn vooroordelen met betrekking tot de huwelijken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, kon hij niet anders dan te schrijven: er kunnen ook politieke motieven zijn geweest in de verbintenissen met Safiya en Rayhana, beiden van Joodse afkomst. Hij zei niet dat hij aangetrokken was tot haar schoonheid. Hij zegt eerder dat er politieke motieven achter kunnen zitten. Voor zover er goede redenen zijn in de verslagen van zijn huwelijken of voorgestelde huwelijken met vrouwen in de aanvullende lijst, was de dominante motivatie vermoedelijk politiek. Hij accepteerde tenminste dat hij geen kwade bedoelingen had. Als reactie op een soortgelijke beschuldiging over het huwelijk met Hazrat Safiya radiyallahu anha door een beroemde orientalist, Sir William Muir, zegt Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu ta'ala anhu: de heer Muir heeft deze beschuldiging naar voren gebracht, maar hij was zich niet bewust van het feit dat er in heel Arabië een gevestigde gewoonte bestond dat de veroverde naties de vrouw of dochter van hun leider uithuwelijkten aan de veroverende natie om vrede in het land te vestigen en een band van liefde met hen te smeden. Alle burgers en leden van de koninklijke familie zouden tevreden zijn over het feit dat er nu geen reden tot bezorgdheid is. Dus na de verovering van Khaybar wilden alle Joodse stammen daar blijven. Islamitische historici en biografen hebben niet de nodige voorzichtigheid betracht met betrekking tot het huwelijk van Hazrat Safiya en hebben een fout gemaakt zonder enige vorm van onderzoek. Ze bleven die overleveringen aan te nemen die helemaal geen solide basis hadden. Bijvoorbeeld de overlevering die vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Safiya eerst gaf aan Hazrat Dihya, maar na te hebben gehoord over haar schoonheid, riep hij Hazrat Safiya en koos haar voor zichzelf. Het is te vinden in bijna elk boek van geschiedenis en biografie. Een overlevering hierover is te vinden in Sahih al-Bukhari, waarbij Hazrat Anas vertelt: toen we Khaybar bereikten en Allah de Almachtige ons de overwinning gaf over het fort, werd de schoonheid van Safiya bint Huyay bin Akhtab genoemd voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En dat zij een recente bruid was, wiens echtgenoot was gedood. Dat wil zeggen, ze was pas recent getrouwd. Hierop koos de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar voor zichzelf. Dit is de overlevering die wordt gebruikt door mensen met een verdorven mentaliteit om beschuldigingen te uiten. De beroemde biograaf Allama Shibli Nomani heeft deze specifieke overlevering van Bukhari genoemd met de volgende woorden: met betrekking tot Hazrat Safiya is er een voorval vermeld in enkele boeken van hadith dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar aanvankelijk aan Dihya Kalbi gaf. Vervolgens, na te hebben gehoord dat iemand opmerkte over haar schoonheid, vroeg hij haar terug, maar in plaats daarvan gaf hij Dihya 7 bijvrouwen. De tegenstanders hebben deze overlevering op de meest kwade manier gebruikt. Natuurlijk, wanneer de oorspronkelijke overlevering zo ver gaat, stel je dan voor hoezeer de tegenstanders het zouden hebben overdreven. De waarheid is dat dit voorval betreffende Hazrat Safiya is overgeleverd door Hazrat Anas. Maar Hazrat Anas zelf heeft meerdere variaties overgeleverd. Een andere overlevering genoemd door Hazrat Anas is dat toen Hazrat Safiya aan Dihya werd gegeven, mensen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gingen en zeiden:
Zij is een eervolle vrouw en de dochter van een opperhoofd van Gebber. Het is niet gepast voor iemand anders dan u om haar te nemen. Daarom, ten eerste, als er een authentieke overlevering is, zoals deze overlevering van Bukhari, waarin haar schoonheid en verschijning wordt genoemd, dan is het heel goed mogelijk dat dit is vermeld door iemand die later kwam en dat hij deze woorden op eigen initiatief heeft toegevoegd. Dit komt omdat een metgezel nooit iets kan zeggen over de eer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De waarheid is dat het mogelijk is dat sommige toevoegingen zijn gedaan in de overleveringen door de mensen die daarna kwamen, in het oorspronkelijke voorval dat is genoemd door een metgezel. Dit komt omdat een metgezel nooit iets kan zeggen over de eer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wat zelfs zou kunnen dienen als een aanwijzing in de richting van kritiek op zijn verheven karakter. Het is mogelijk dat naast de schoonheid en uitstraling van Hazrat Safia haar andere nobele kwaliteiten en familieachtergrond werden vermeld. En de verteller vatte het samen uit de woorden die hij zich kon herinneren. Echter, een fundamenteel feit waar biografen overheen kijken, is dat de buitengewone rang en status van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam betekende dat zulke kenmerken en eigenschappen van een andere persoon alleen een oppervlakkig of secundair belang kunnen hebben. Wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besluit nam over huwelijk, was de primaire reden niet wat doorgaans wordt gesteld, maar de fundamentele reden zou zijn geweest om een goddelijke instructie na te komen. Elke beweging en handeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was niet zonder goddelijke opdracht. Allah de Almachtige zegt zelf in de heilige Koran: zeg, mijn gebed en mijn offer en mijn leven en mijn dood zijn allemaal voor Allah, de Heer van de werelden. Degene die elke handeling uitsluitend omwille van God uitvoert en wiens elke daad geleid wordt door de Heer van de troon, hoe zou hij zo'n monumentale beslissing in zijn eentje kunnen nemen? Zonder twijfel werden al de huwelijken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ondernomen op goddelijke opdracht en hun uitkomsten waren zonder enige twijfel gezegend met diepgaand inzicht en doel. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam schrijft in een van zijn boeken Aina Kamalate Islam: er is geen twijfel dat de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een sterke overtuiging hadden dat elke handeling en uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam doordrongen was van goddelijke openbaring. Of de openbaring nu kort of uitgebreid was, subtiel of duidelijk, kennelijk of dubbelzinnig. Zelfs die zaken van het privéleven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, inclusief zijn gesprekken met zijn vrouwen, evenals zijn dagelijkse activiteiten met betrekking tot eten, drinken, kleding en andere huishoudelijke zaken, werden allemaal op dezelfde manier beschouwd en dus vastgelegd in de hadith, omdat men begreep dat elke handeling en elk woord van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verlicht was door de begeleiding van de heilige geest. Het wordt dus verteld in Abu Dawud, Imam Ahmad en andere bronnen, via verschillende overdrachtsketens, in verslagen van Abdullah ibn Umar, die vertelt: ik schreef alles op wat ik hoorde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om het te onthouden. Echter, enkele personen raden me dit af met de waarschuwing dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een mens was, die soms sprak uit boosheid. Bij het horen hiervan heb ik me ervan onthouden en vermeldde deze zaak later aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik zweer bij degene in wiens hand mijn ziel is. Wat ik spreek of doe, komt van Allah de Almachtige. Als nu wordt betoogd dat deze specifieke boeken van hadith ook gevallen vermelden waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een fout in zijn oordeel maakte, als al zijn woorden en daden de basis hebben op openbaring, waarom gebeurde dit dan? Ook al werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet toegestaan om aan die fouten vast te houden. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt: het antwoord hierop is dat een aantal fouten in oordeel niet voortkwamen uit het ontbreken van de licht van de goddelijke openbaring. En ook was hij nooit ook maar voor één moment gescheiden van God Almachtig. Dergelijke fouten in oordeel, bijvoorbeeld op een paar gelegenheden wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een geheugenfout ervoer tijdens zijn gebeden. Deze dienden in feite om bepaalde zaken met betrekking tot het geloof aan het licht te brengen. Evenzo kwamen er soms zulke oordelen tot stand met het doel dat het zou leiden tot de voltooiing van de religie en om fijnere, meer verfijnde zaken aan het licht te brengen. Deze geheugenfout, voortkomend uit de menselijke natuur, was niet vergelijkbaar met die van gewone mensen,
maar het kreeg eerder de vorm van een goddelijke bedoeling, omdat door de bijzondere invloed van God de Almachtige, die zich openbaarde bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, het de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou leiden op een manier die grote onderliggende goddelijke wijsheid had. Daarom beschouwen we deze beoordelingsfout niet als iets dat losstaat van goddelijke openbaring. Dit was geen gewone zaak, maar eerder op dat moment. Het bezit nemen van zijn profeet door God Almachtig toont een vorm van spiritueel licht onder het mom van een geheugenfout. Of in de context van een beoordelingsfout met het doel een breder voordeel te behalen. Samen met dit zou de goddelijke openbaring zich manifesteren en het zou volgen om de fout te corrigeren. Net zoals een stroom water tijdelijk wordt gestopt voor een specifiek doel, alleen om weer te mogen stromen. Daarom zou geen wijze persoon beweren dat het water van de stroom uitgedroogd of verwijderd is. Hetzelfde geldt voor de vergissing in het oordeel van een profeet. De Heilige Geest verlaat een profeet nooit. Maar op sommige gelegenheden voor zijn eigen doel neemt God Almachtig bezit van het begrip en de perceptie van een profeet. En in zo'n toestand komt er soms een woord of actie van hem voort in vergetelheid of fout. En dan wordt het goddelijke onderwerp duidelijk. De stroom van openbaring vloeit dan krachtig en de fout wordt gewist, alsof deze nooit heeft bestaan. De beloofde Messias al-Islam geeft dan een voorbeeld. Jezus liep naar een vijgenboom om van zijn vruchten te eten. En hoewel hij vergezeld werd door de Heilige Geest, waarschuwde het hem niet dat de boom op dat moment geen vruchten droeg. Het moet echter worden begrepen dat wat zeldzaam is alsof het niet bestaat. In 1 miljoen woorden en daden van onze Heer en Meester Mohammed, de uitverkorene, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, is er een duidelijke manifestatie van het goddelijke en de stralende lichten van de Heilige Geest waargenomen zichtbaar te zijn in al zijn bewegingen en woorden en daden. Wat doet het er dan toe als zijn menselijkheid in 1 of 2 zaken wordt getoond? Inderdaad, het was noodzakelijk dat dit soms zou gebeuren, zodat zijn menselijkheid bevestigd zou worden en mensen zich niet met shirk zouden bezighouden. Daarom, wanneer er enige overleveringen over het leven en biografie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorkomen in een hadith of historisch verslag, dan moet het worden onderzocht en geëvalueerd in het licht van de Koranversen die ik heb genoemd, die stellen dat alles dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deed voor de zaak van Allah was. En het moet ook worden beoordeeld in het licht van de geschriften van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Het is niet gepast om overhaast beschuldigingen te uiten of blindelings de meningen van elke Orientalist te aanvaarden, ervan uitgaande dat we geen reactie hebben. Dit is de ware manier om de heiligheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te handhaven. Niet slechts door het verhogen van leuzen. Als God het wil, begint de maand Ramadan over 2 dagen. Mogen Allah de Almachtige iedereen de mogelijkheid schenken om het beste uit deze gezegende maand te halen. En mogen Hij ons de kracht schenken om te vasten en gebeden te doen die zijn acceptatie verdienen. Daarom moeten we zowel bidden als oprechte inspanningen leveren hiervoor. Ik zal ook een begrafenisgebed in afwezigheid leiden voor Chaudhry Muhammad Anwar Riyad Sahib van Rabwa. Hij was de zoon van de overleden Chaudhry Muhammad Islam Sahib. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi en zijn zoon Nasir Mahmoud Tahir Sahib is de hoofdmissionaris in Kenia. Door verblijf in het buitenland kon hij niet aanwezig zijn bij de begrafenis van zijn vader. Alle kinderen van de overledene zijn op de een of andere manier gezegend met de kans om de Jamaat te dienen. Nasir Mahmoud Sahib schrijft dat Ahmadiyyat hun familie binnenkwam via de grootvader van de overledene, Hazrat Chaudhry Ghulam Muhammad Jat Sahib radiyallahu anhu, die naar Qadian ging en de bayat deed aan de handen van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Hij was een van de eerste Ahmadis uit zijn dorp. In 1996 had de overledene de eer ongeveer een maand gevangenen te zijn voor zijn geloof. Tijdens deze periode onderging hij slechte behandeling van de politie, maar hij verdroeg al deze ontberingen alleen voor Allahs welbehagen. En hij verdroeg deze beproeving met grote geduld. Hij eerde de Nizam-e-Jamaat, het systeem van de Jamaat, zeer. En hij had veel respect voor de instelling van Khilafat. Ook was hij zeer consistent in zijn gebeden en financiële bijdragen.
Hij heeft zijn chanda afbetaald die verschuldigd was op al zijn bezittingen in zijn leven. Telkens wanneer hij inkomen ontving, was het eerste dat hij deed zijn chanda betalen. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en genade schenken en mogen hij geduld en kracht geven aan zijn kinderen, vooral aan zijn zoon die in het buitenland is. Mogen Allah de Almachtige hem ook geduld en vastberadenheid schenken. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر